kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een scherpe brief van minister Silvania. Hij heeft een scherpe brief geschreven aan de ontvanger Alfonso Trona. In de brief stelt de minister dat de ontvanger zich de afgelopen tijd onvoldoende gehoor heeft gegeven aan de klachten van uw medewerkers en onvoldoende verantwoordelijkheid heeft genomen voor het realiseren van een veilige en gezonde werkplek. Het monitoren en de schoonmaak zijn er waarschijnlijk bij ingestoken en dat is op geen enkel moment acceptabel dat de werkplek voor de ambtenaren niet perfect is, zo schrijft de minister. Hij wil dat de ontvanger elke 2 weken laat weten wat hij allemaal doet om ervoor te zorgen dat er een zo veilig mogelijke werkplek voor de ambtenaren gegarandeerd kan worden. De brief is ook aan de pers, in de pers terechtgekomen. Maar het is duidelijk te zien dat de minister wil dat de ontvanger Alfonso Trona veel directer betrokken is bij het zorgen van een schone werkplek voor de ambtenaren bij de ontvanger. Zoals bekend was er onlangs een kort geding. De minister heeft gewonnen, want de ambtenaren hadden hun werk neergelegd omdat ze spraken over onhygiënische omstandigheden op de werkplek. Maar de minister vindt dat de ontvanger veel scherper hierop zich moet druk maken. Of in ieder geval gewoon